Het is inmiddels 2 jaar geleden dat de plannen voor het realiseren van een Aldegundiskapel in de parochiekerk Immersbree werden aangekondigd. Oorspronkelijk was het de bedoeling om de huidige doopkapel als stiltekapel in te richten, met een eigen ingang via de oude buitendeur. Toen duidelijk werd dat het oorspronkelijke plan niet haalbaar was, heeft de werkgroep besloten om de kapel te realiseren bij de hoofdingang van de kerk onder het torengedeelte. We hebben besloten om de kapel niet te realiseren bij het doopvont, maar om in het voorste gedeelte van de kerk, onder de torengedeelte zal ik maar zeggen, om hier de kapel te realiseren. En de kapel is iedere dag open, dus mensen kunnen overdag, ook als er geen heilige mis is, kunnen ze hier een kaarsje komen aansteken en een gebedje doen, maar ook gewoon even om de waan van alle dag even achter zich te laten, de hectiek. Gewoon hier een moment van rust en stilte te nemen en een moment van bezinning te komen. En dat zij zich toeleggen op de dienst aan u en de medegelovigen. Dat zij de vervulling van hun taak hier op aarde, deze doordrenken van de geest van Christus. En dat zij hun ogen gericht houden op de hemelse woning, waar gij, Vader, hen zult opnemen om te heersen samen met uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eeuwen der eeuwen. Amen. Heilige Aldegundus is de patroonheilige van onze parochie, maar is ook de beschermheilige voor langdurige ziektes, en waaronder bijvoorbeeld kanker. En we merken dat mensen vaak in familie of vriendenkring daarmee te maken krijgen en ook behoefte hebben om af en toe eens even een kaarsje op te steken, een gebedje te doen. Maar ook voor mensen die niet gelovig zijn, die even een moment van rust willen nemen en tot bezinning willen komen. In de waan van alle dag even dat achter zich kunnen laten. En daar voldoet zeker in een behoefte. Zondag tijdens de heilige mis zegende deken Varela de kapel in, die nu dagelijks bezocht kan worden. Nou, wat ik nog wil toelichten is dat het mooie beeld wat hier staat is geschonken door de familie Houwe. Daar zijn we heel dankbaar voor. En de muurschildering is gemaakt door de heer Twan Smets. En die heeft dat volledig belangeloos gedaan. Dus wij vinden dat een heel mooi gebaar ook voor onze parochiegemeenschap.